Dit weekend wie de Wrootbeker Sprint op het Jereveen. Een verslag van Roelof de Vries. De Wrootbeker van dit weekend zit eigenlijk in het rand van volgende week. Want dan is het Wrootkampioenschap afstand op die af. En daarna volgt ook nog eens het WK Sprint in Astana. Jesper Hospes had een plaats voor de 400 meter op het WK afstand. Sneun eindigt hij op de Wrootbeker als negende en Snijn wordt hij 14e. En dus is hij net echt tevreden. Dus er zit genoeg ruimte voor verbetering in. Het zit in perfectioneren. Wat ik zei, ik zit in het proces. En dan moest hij wat tijd hebben, moest wat tijd Jan loslaten. En dan komt hij wel naar die taart. En dat is een keunsje. Maar ja, ik heb gelukkig nog goed oorlog weekend haast. Maar morgen een weekend dan moet het op zijn plek vallen. Ja, dit is eigenlijk min of meer een opwarmke. Ja, nou zo sjuk het eigenlijk net. Ik wil hier gewoon ik uitrijden. En ik voel me beter dan ooit. En ja, dat komt krek net los. En nou, dat is jammer. Ik Thijsje Oenema rocht het haar benamen op de 400 meter. En ik zei eindigt sneun als joggende, maar Snijn wordt ze treden. Er zijn nogal wat mensen die afstand hebben snijden, maar toch een medaille volgende week op het WK. Het zit er misschien wel in. Ja, tuurlijk. Ja, ik wil me heel graag gewoon heel goed rijden op de WK afstand, 400 meter in Tiaf. Ja, dat is het doel. En dan met alles een beetje verwijken. Dus ja, dat is wel hoe dat gaat. Maar ja, daar wil ik wel heel rijden, ja. Margot Boer en Irene Wüst konden dit weekend net echt potten brekken. De beste prestatie, jonkende tweede plak dus van Oenema, komt uiteindelijk van Marit Leenstra. Ze wordt tweede op de 1000 meter. Achter Hedde Richardson, die het beide keren de 1000 meter wint.